Nou, wat gaan we vandaag doen? Vandaag gaan we een inzetoefening doen bij een bedrijf. Oké, nou gaan we de kleding aandoen en dan gaan we beginnen. Ik ben van de jeugdbrandweer in Franeker. En wat wij doen, dat is dit soort oefeningen. Maar dan doen we niet elke week. Dan doen we meestal in de kazerne hier in Franeker. Dan gaan we meestal met slang gooien. En soms rijden we ook nog een stukje in de brandweerwagen. Gewoon omdat het leuk is. Weet je waar we naar tak in? Nee. Locatie. Wij dan brengen we soms naar de locatie, maar waarvan we zelf niet weten waar. Dus het is alweer nog een verrassing. Ja. Ja, ik ben op het veld. Kijk, we waren er bezig binnen. We waren gewoon met wat mensen waren daar aan het klussen. Maar ik weet niet wat er is gebeurd. Maar er was in één keer paniek. En ik ben sowieso één iemand daar binnen kwijt. Ja, en heeft u ook er ook in geademd? Een beetje. Oké. 21, 22, 23. Ik zie nog een beetje rood. Nog geen vuur, we kunnen naar binnen. Brandweer! Is er iemand? Wat ben je nou aan het doen? We zijn nu aan het afblussen. Nou, niet echt aan het afblussen, maar ja, gewoon het onder controle houden. Nou, dit is dus een oefening voor je. Ja, dit is een van de oefeningen die wij bij de jeugdbrandweer doen. En waarom zit je bij de jeugdbrandweer? Ja, omdat ik later bij de brandweer wil en ik vind het gewoon heel erg interessant en leerzaam. Bevelvoerder. Ja? Hoe is de situatie? Denk het wel goed. Wat wie er aan hoorn? Er was een brand in een keukenboer. Bij een keukenboer. Waar showmodel stonden. En wat maak je hem dan al doen? Natuurlijk eerst alles klaarmaken. En daarna naar binnen zo snel mogelijk. Bij zo'n oefening sta je eigenlijk een beetje in de schoenen van een echte brandweerwagen. Hoewel wij nog klein zijn. Maar verder, ja, gewoon. We leren hoe je een brandweerman moet worden. En verder is het gewoon leuk. Doe je het voor de hobby. En was dit nou letterlijk dwang voor die werk? Ja, ik twijfel wel een beetje, want dit is natuurlijk ook heel erg leuk. Maar ik zit ook heel veel bij de politie. Ik kijk ook altijd die filmpjes op YouTube, weet je wel. En brandweerman zou ook een hele goede optie zijn. Er zijn wel wat verbeterpunten, maar het ging wel relatief goed.